Bij ons de gast Lucas Rieve van restaurant De Bokkendoorns, samen met zijn souschef Jeroen Bavelaar. Welkom heren. En we zijn toe aan het hoofdgerecht. Wat ga je maken, Lucas? Als hoofdgerecht gaan we maken in olijfolie geconfijt kalfslever. En daarbij gaan we een warme dressing maken van aceto balsamico, olijfolie en daarin wat diverse groenten. Super. Nou, het allerbelangrijkste stukje inkoop van je kalfslever. Je moet opletten met het inkoop van een kalfslever dat je goede kwaliteit hebt natuurlijk. Vraag aan je slager of je het vlies er vast eraf wil halen. Let op dat er zo min mogelijk galgangen in zitten. Dat zijn zeg maar een soort aderen die door de lever heen lopen. Die worden wat taaiig bij het confijten. Nou, ik leg de lever heb ik in dit is een mooi stuk van rond 600-700 gram. Die leg ik in een pannetje. Daarop gieten we wat olijfolie. Piccolo? Olijfolie. Nou, die heeft niet te veel groene smaken, dus hij is mooi neutraal van smaak. Hij heeft zelfs iets weg van een beetje roomboterig. Nou, ik ga er wat smaakstoffen bij doen. Nou, ik doe er wat spekjes bij, wat kruidnagelen. Nou, eigenlijk 4 kleurenpepers zoals we dat noemen. Ik heb hier wat tijm. Ik heb hier wat bouquet, dat is wortel, ui, prei, knolselderij, champignonnetjes zitten erin. Een beetje bleekselderij. Kan je beste dag voordien ook klaarmaken dan? Dit is een gerecht wat heel goed van tevoren, een dag van tevoren klaargemaakt kan worden. En eigenlijk wordt het alleen nog maar lekkerder als je het een dag van tevoren maakt, want dan kunnen de smaakstoffen lekker intrekken. En daar ga jij zelfs appel bij doen? Ja, ik ga er ook wat appel bij doen. Dus eigenlijk vraag me niet waarom, maar het is eigenlijk gewoon iets wat ik... ja. Een idee van de chef. Ja, gewoon, nou, vervolgens doe ik er wat zeezout bij, nog wat laurier, lekker wat knoflook. Kijk, en eigenlijk moet het zo zijn dat het nou eigenlijk al lekker eruit ziet. Ja, ja. Moet eigenlijk en nou ruiken. Ja, het moet nou eigenlijk al een beetje een feestje zijn. Nou, om de lever te garen gaan we een kerntemperatuurmeter gebruiken. Omdat lever, als het te heet wordt, wordt die taai. En dan gaan we hem garen tot een graad of 70. En de oven zetten we rond de 100 graden. Nou, het volgende wat we gaan doen is eigenlijk de dressing die we bij de kalfslever gaan serveren, gaan we afmaken. Ik heb daar al wat groentjes voor van tevoren afgeblancheerd, zoals artichokjes, wat groene asperges. Ik heb hier wat geconfijte tomaatjes, nou dat is geen groente, maar blokjes feta kaas. Ik heb wat olijfjes, wat aardappeltjes, zoetzure uitjes, kapperblaadjes, pijnboompitten. En dat is ook wel leuk om te vertellen, het zijn de morilles en die komen bij ons uit de duinen vandaan. En voor de dressing ga ik wat olijfolie pakken. Picudo olijfolie. Picudo. Ja, en ik heb daar ook wat azijn voor nodig. Daar gebruiken we de Ciso Purple azijn voor. Ja, een koppertkris. Verfijnde milde smaak met intensieve purperkleuring. Geschikt voor sauzen, desserts, salades en dresseren van gerechten. Als dit geen mooie reclame is. Gewoon top. Gewoon top. Nou, ik gebruik ongeveer eigenlijk net zo'n beetje als de ouderwetse French dressing. 3 delen olie en 1 deel azijn ongeveer. Ik kijk even een beetje naar de consistentie. Doe er wat zout en peper in. Nou, mij rest niets anders dan deze ingrediënten door de dressing heen te doen. Nou, ik begin daarbij met een beetje bij de stevige ingrediënten. Als ik begin met de raapsteeltjes, nou die zijn natuurlijk dan gelijk helemaal slap geworden. Nou ja, je moet een klein beetje naar eigen inzicht kan je dat doen. Kijk, de groenten die ik hier gebruik wil natuurlijk niet zeggen dat je die thuis ook moet gebruiken. Ja. Laat daar de mensen gewoon een beetje de vrije hand in. Ja. Het gaat natuurlijk hier heel snel, chef, maar je kunt alles terugvinden op het internet, op de website van recepten van topchefs. Hè? Wat je er allemaal bij doet. Inderdaad, dat gaat Jeroen allemaal uitwerken. Ik gebruik pijnboompitjes, maar je kan ook pistaspitjes gebruiken. Je kan eigenlijk wat je wil. Oké, nou ik heb hier nog wat appel. Die heb ik eigenlijk hetzelfde geïmpregneerd als de waterballon bij het voorgerecht. Dus ik heb wat piccalilli doorgedraaid tot ik een beetje een coulis kreeg. De appel heb ik uitgestoken, of plakjes van gesneden en uitgestoken. De piccalilli erop gedaan, in de vacuumeermachine gedaan of in de vacuumpompje. En dan geïmpregneerd met de piccalilli. Dus de appel krijgt de smaak van de piccalilli. Ik heb hier nog wat chili cress. Nou, dit is een cressje wat best wel pittig is, wat past goed bij de kalfslever. Een beetje een smaak van radijs? Ja, radijs inderdaad, heel goed. En ik heb hier nog wat porselein en ik heb nog wat raapsteeltjes. Nou, de kalfslever die heeft een kerntemperatuur bereikt van 73 graden. Nou, ik haal hem uit de olie. Ik haal een beetje de
Specerijen en de kruiden die er nog op zitten haal ik er een beetje vanaf. Dep hem een heel klein beetje droog. Nou, dan ga ik er plakken van snijden. Nou, ik reken ongeveer 3 plakjes ongeveer voor dit gerechtje. Nou, stoor er nog een klein beetje peper en zout op. Oké, doe de piccalilli appel in de dressing. Die feta kaas. Feta kaas. Nog een tomaat. Nou, maak het allemaal weer enigszins warm. Dus het is eigenlijk meer een soort groentedressing, hè? En dit groene blaadje, die hier zo mooi... Dat is daslook. Die groeit bij ons ook bij ons in de duinen. Die heb ik heel even afgeblancheerd. En vervolgens een beetje bijgesneden. En dan leg ik gewoon op bord, dus een beetje een knoflook accentje. Nou, ik zorg dat alle groentes een beetje verdeeld zijn over de lever. Ja, wat er mij bij u opvalt, chef, is dat jij zo de groenten mooi eroverheen gaat strooien, Nou ja, bij uw gerechten. Wat ik dus wil is dat ja, je moet het samen eten, dus je moet ook een klein beetje met elkaar presenteren. In plaats van allemaal alles apart. Dit is natuurlijk best wel een beetje een boers gerecht. Ja, maar mensen houden daarvan, hè? Ja, zijn er Geef echt. toe. Ja. Ja. Dit is het. Dit is hem. Kalfslever. Fantastisch. Dankjewel, Alsjeblieft. Lucas en Jeroen.